Bob de Kroop. Een grote, sterke kroop woonde onder een oude boomstam. Dat was hem niet naar zin. Nee, dat huis was hem te min. Daarom, zo had hij bedacht, wordt het tijd dat hij een ander plakje zocht. Onderwees zag hij huizen die er niet om logen. Die bekeek hij met wel 7 paar ogen. De grote kerk in Sint-Jabek was dicht, stond op het aanplakbiljet. Het zwembad in Sint-Anne was al dus in achterneven bezet. Een boerenplaats bij Menderska was hem veel te groot. De kruidenierswinkel op een ziel stond te dicht bij de sloot. Het dorpshuis in Nij-Altona stond hem veel te ver van de dik. En de Van Harenskerk in Sint-Anne vond hij maar nu verbriek. In de watertoren van Sint-Jabek houdt hij zijn poortjes niet droog. De terp buiten Mennertska waren veel te hoog. De vrouw Buursterman aan een vaart was ook niet echt zijn plak. Zo'n dreige zoektocht had hij niet gedacht, doet hij van Waal stak. Maar vlak bij Zwarte Haan bleef hij vol bewondering staan. Want daar vond hij een steen. En wat voor een basaltsteen, groot en zwart. Dat leken hem wel wat. En daaronder voelde Bob hem weer een echte steenkroop.